2019 voorstellen. De derde editie ondertussen van magazine Zij of Haar. Je kan hem kopen op www.zijofhaar.nl en is enkel digitaal te koop. Dus als je hem bestelt, krijg je hem als pdf in je mailbox. En dan kan je hem in de pdf voor ieder lezen, maar bijvoorbeeld ook als e-book op je Kindle of op je Kobo Reader of in de boeken app op je iPad. En daar ga ik hem ook tonen. Dit is de cover. Ik heb voor het eerst mezelf op de cover gezet, omdat ik dat een persoonlijkere touch vond geven. En ik had die feedback ook gekregen. De tweede pagina is gewoon een foto. Ik heb trouwens voor dit kleur gekozen als kleur in het magazine. Dus wel een beetje zo'n herfstbruinachtig oranje ding. Mosterdachtige kleur. En dan begin ik mijn kolom over onze thuis. Het gaat om het magazine in te leiden. Omdat dit magazine eigenlijk volledig over duurzaamheid gaat. En in de kolom onze thuis vertel ik over de aarde. En hoe we voor onze planeet moeten zorgen als een thuis. En het klinkt een beetje zweverig, maar dat mag ook wel een keer. Dan heb je uiteraard de inhoudstabel. En zo kun je al een paar van de artikelen zien. Voor het eerst heb ik ook zo'n soort collage gemaakt. Die vind ik ook heel erg tof. De tekeningetjes in het magazine zijn trouwens door mij gemaakt. Het eerste effectieve artikel is de rubriek Thuis Ver Weg. In de rubriek Thuis Ver Weg ga ik altijd naar een plek. Ik was net even aan het zien dat het regende buiten. Ga ik naar een plek in Nederland, België, Frankrijk. Misschien ook Duitsland of Luxemburg in de toekomst. Een van onze buurlanden. Altijd redelijk dichtbij. Deze keer ging ik naar de kuststad Duinkerke. Die ook wel bekend is geworden in Wereldoorlog 2. Of was die? Nee, dat is 2. Ja, 2. Sorry. Ik vertel hoe dat je er moet geraken. Ik vertel wat dat er te zien is. Wat dat je zeker moet gezien hebben in Duinkerke. En uiteraard geef ik ook een volledig fotoverslag. Maar je moet het dan echt op je gemak eens lezen. Ik geef ook een aantal receptjes in het magazine, zoals het receptje voor pompoensoep, maar eigenlijk altijd met ingrediënten die je echt in de herfst kan vinden en die je niet moet laten verschepen uit de andere kant van de wereld, maar dat je echt effectief op dit moment nu hier in België kan vinden, zoals pompoenen. Daarna komt de rubriek Ontdekkingstocht. De Ontdekkingstocht is ook een terugkerende rubriek waarin ik eigenlijk dingen bespreek die ik ontdekt heb in de afgelopen maanden. Een van de ontdekkingen is Zomer zonder vliegen, die ik later in het magazine ook nog eens bespreek. Boeren en buren, Madame Baxter en Dopper. Meer daarover kun je uiteraard lezen in het magazine. Dan is het tijd voor een toffe quote. Ik heb dit zelf geïllustreerd. Waste isn't waste until we waste it. Ik vond die heel erg tof pakken. Er zitten ook twee broodrecepten in. Dat is ook een unicum voor het eerst hier op Zij of Haar. Het eerste is voor om deze broodjes te maken met recept. En tweede is voor pompoenbrood, die later in het magazine komt. Dan bespreek ik een aantal leuke boeken voor een groenere wereld. Zoals het boek Eco Hero. Maar ook het Bucketlist boek voor een groenere wereld en nog twee anderen. Deze vind ik heel erg leuk, deze quote.
Her Planet is Getting Hotter Than My Imaginary Boyfriend. Deze kwam uit het bucketlist boeken voor een groene wereld. Net zoals de afgelopen edities maak ik ook een aantal DIY's. Ik leer jullie deze herbruikbare lattenschijfjes maken. Ook leer ik jullie ambachtelijke appeltaart maken. Scrunchies, die volledig glad zijn. En die zeer gemakkelijk zelf te maken zijn uit oude kledingresten. Sommige mensen gebruiken ook al herbruikbare rietjes van die metalen of bamboe rietjes. Het probleem is, als je die wil meedoen in je rugzak, heb je iets nodig om ze erin te steken. En dat maak ik hier in het magazine. En dan leg je die ook uit hoe je dat zelf gemakkelijk kan doen. Mijn interviewgast deze keer is Mileen van de organisatie Zomer Zonder Vliegen. En ik bespreek met haar welke reizen zij al heeft gemaakt zonder het vliegtuig, waarom we minder moeten vliegen, allemaal zo van die dingen. Ook wat dan, of dat ze tips heeft om budgetvriendelijk te reizen, want het probleem is momenteel dat reizen met vliegtuig zo goedkoop is geworden. Zeker binnen Europa. En ik vraag haar budgetvriendelijke tips voor reizen zonder het vliegtuig binnen Europa. Die geeft ze. De tweede brood die ik maak is pompoenbrood. En het recept daarvan staat hier. Ook hier heb ik een aantal films op Netflix gezien over klimaatsveranderingen. En ik bespreek er enkele met jullie in dit magazine. Oei. Oei, dat is een probleem. Er komen ook nog enkele andere pagina's achter. Maar ik zie dat ik maar... Dus pagina 49 heb gestaan. De volgende pagina's waren net zoals altijd de Follow Me, de colofon en... Het eindpagina, dus in totaal zijn er 52 pagina's. Dus als je tijd hebt besteld, krijg je uiteraard de 52 pagina's, niet 49 pagina's. In de Follow Me staan er heel wat leuke, duurzame Instagram-accounts die je zeker moet gaan volgen. Dus het tijdschrift is momenteel te koop voor 1 euro. Dat is een actie die momenteel loopt. Ik denk dat ik hem ga laten lopen tot eind oktober, maar ik ben nog niet volledig zeker. Dus koop hem zo snel mogelijk als je hem wil, want het is echt een heel tof tijdschrift, al zeg ik het zelf. Dus bedankt voor het kijken, vergeet je niet te abonneren hieronder en dan zie ik jullie in de volgende video weer. Doei!